havenzanger Henk Blaket alweer een tijdje geleden. En je bent bezig met een nieuwe single. Ja, maar goed, oké. Ik heb er eerst even een beetje te pakken gehad hè, met de binnenste. Hè. En nu hebben we hem dus klaargekregen. Ja, ik ben met de jongens van Hoevelaak zeker gegaan. We hebben hem klaargekregen. En het is weer een echte, zal ik maar zeggen, van hey, hop, hey, ha, hè, weet je wel. Het is weer voor het café. Hè. Het is een beetje naar de havenzangers, maar ook weer een ander jasje aangetrokken. Maar het blijft op het gebied van de havenzangers. Hè. We gaan weer naar het café toe en ze gaan weer feest vieren. Ook zelfs na tweeën gaan ze nog feest vieren. Ja. En Henk, hoe voelt dat nu om alleen op te treden dan? Ja, dat is, kijk, het zijn dingen. Je krijgt dat dan in één keer in je schoft, ja, één keer gooien en dan moet je maar doen. Nou, dan ga je maar door. Maar ik was er niet bang voor hoor. Nee, ik dacht wel bij mezelf, nou, dan moet het maar gebeuren ook, weet je niet. Ja. Wat is het grote verschil tussen toen en nu? Toen was de platenverkoop en dergelijke was dus veel groter en veel massaler en dergelijke. Maar de mensen waren hetzelfde. En ze waren, zoals je hier dat ziet in die tent, waar zo'n hoop mensen in zitten. Ach man, dat is toch heerlijk joh. Daar word je gewoon een jaar of 20 jonger van.